Het wordt tijd dat Zeeland een internationale school krijgt. Het helpt de provincie op de kaart te zetten als aantrekkelijke woon- en werkprovincie bij de ouders. Dan weten ze, onze kinderen hebben de komende 3-4 jaar een programma wat aansluit van als ik weer doorga naar Washington of ik ga door naar Singapore of wat dan ook. Dat zou natuurlijk een enorme meerwaarde zijn. Maar is het ook haalbaar? En verder in deze Zeeland nu? Compensatie wolvenschade op de schop? En wil de eigenaar van deze halve auto zich even melden? Goedenavond. Samen met Friesland en Drenthe is Zeeland de enige provincie waar geen internationale school staat. Op zich niet zo gek als je kijkt naar de aantallen anderstalige leerlingen die hier wonen. Maar met het jaarlijks stijgend aantal expats en arbeidsmigranten moet Zeeland zich voorbereiden op de toekomst. As brave as... Alright. Een klas vol leerlingen met allemaal verschillende achtergronden en lessen die allemaal in het Engels worden gegeven. Zo ziet een internationale school eruit, zoals hier in Rotterdam. Straks meer daarover, maar eerst terug naar Zeeland. Als je nou naar Douw kijkt en je kijkt naar Zeeland Seaport en als wellicht die kerncentrales er komen, dan heb je de volume wel. En dan kunnen we in een van de steden, Goes, Middelburg, Vlissingen, zou je prachtig een internationale school kunnen oprichten, waar we voor jaren plezier van hebben. In Zeeland werken ruim 15.000 arbeidsmigranten. Het gaat daarbij om praktisch opgeleide mensen die bijvoorbeeld in de kassen werken en hoger opgeleide die bijvoorbeeld bij chemiebedrijf Douw werken, de zogenoemde expats. Hebben zij kinderen, dan zal de stap om naar Zeeland te komen minder groot zijn als er internationaal onderwijs wordt aangeboden. Dan weten ze, onze kinderen hebben de komende 3-4 jaar een programma wat aansluit van als ik weer doorga naar Washington of ik ga door naar Singapore of wat dan ook. Dat zou natuurlijk een enorme meerwaarde zijn. Rishan, Aisha. As wise as a computer. As wise as a computer. I love that one. We zijn terug in Rotterdam op de internationale school daar, die ooit begon met 1 klas in een reguliere school. Inmiddels krijgen hier dagelijks honderden leerlingen les. We have around 300 students and they're from over 40 countries around the world. It's like a little mini United Nations when you walk through the school. We have to provide education in a different way from Dutch primary international schools. We follow the international primary school curriculum, and that then allows students that come here, they may only be here for a few years when they go off to another international school somewhere else in the world, that they can still follow the same curriculum. De directeur is het eens met onze Zeeuwse onderwijsbestuurder. Een internationale school biedt kansen als je nieuwe werknemers naar je regio wil halen. The main focus for parents when they're offered a job, for example in Rotterdam, their first stop is schooling for my child. And if you don't have the international school ready and prepared, they may not even attend, because if the child's not happy, then parents aren't happy, that worker's not going to be here. En mocht die bouw van de kerncentrales in Zeeland doorgaan, dan hebben we in de toekomst zeker een hoop buitenlandse werknemers nodig. Er heer is vooruitzien, hè? Als je iets voor elkaar wil krijgen, moet je nu beginnen. Moet je nu het zaadje planten. En moet je nu met z'n allen kijken, wat zijn de mogelijkheden. The key is to understand you don't make a super school, international school with thousands of students. You start with the basics with 1 teacher or 2 teachers and you let it grow from there. So you don't need to put in the millions of dollars. You just need 1 classroom in a Dutch school. That's how we started. And from there you can then grow and develop. Hoewel het klinkt als een mooi plan, zijn in Zeeland een hoop partijen nog terughoudend. Volgens werkgeversorganisatie VNO-NCW en de provincie is het aantal potentiële leerlingen voorlopig nog te laag. Dus een internationale school in Zeeland is zeker nog geen gelopen race. Gedeputeerde Arno Vaal is geen voorstander van een zoete Oosterschelde. Tenminste, niet op korte termijn. Dat antwoordde hij statenleden die verbaasd waren over uitspraken van Vaal eerder deze week bij Omroep Zeeland. Hij zei toen dat er in de toekomst nagedacht moet worden over het zoetmaken van de Oosterschelde. Het zou op termijn een oplossing kunnen zijn om het zoetwatertekort te verhelpen en verzilting van landbouwgronden tegen te gaan. Een meerderheid van de gemeenteraad van Vlissingen lijkt de komst van een nieuwe McDonald's wel te zien zitten. Het Vlissingse filiaal is gepland bij de entree van Vlissingen langs de A58. Tegenstanders zien de komst niet zitten omdat ze vrezen voor lichtoverlast en rondslingerend afval. Over 2 weken stemt de gemeenteraad over het voorstel. Veehouders worden niet altijd meer gecompenseerd voor schade die door de wolf is aangericht.
Als een boer geen preventieve maatregelen heeft genomen, vervalt zijn recht op compensatie. Dat staat in een uitgelekt memo over het nieuwe wolvenplan. Als je honger hebt, doe je rare dingen en dat is bij de wolf ook zo. En wat is een makkelijke prooi dan een schaap die tussen 4 draadjes loopt? Veel vertrouwen heeft hij er niet in, maar toch heeft Leonard uit Overzande vandaag, dankzij subsidie van de provincie, een wolverend hek op zijn land geplaatst. Blij met het hek, maar ja, het is jammer dat het nodig is. Volgens de uitgelekte plannen zou hij zonder dit hek geen compensatie krijgen als een wolf het op zijn schapen heeft voorzien. In de eerste 9 maanden van dit jaar zijn er al meer wolvenaanvallen geweest dan in het hele vorige jaar. En dat aantal zal naar verwachting alleen maar blijven stijgen, omdat er ook meer wolven zijn in Nederland. Om de kosten enigszins te beperken willen de provincies voorwaarden stellen en boeren dwingen om maatregelen te nemen in de hoop dat er minder gecompenseerd hoeft te worden. Betekent dat Leonard precies op tijd is met zijn hek, maar die uitgelekte plannen vindt hij vooralsnog te vaag. Het is heel makkelijk om de regeltjes op een bureau uit te denken en in de praktijk uit te voeren. Lukt gewoon niet. De provincies zeggen in een reactie bij de NOS dat de plannen nog niet definitief zijn en dat er de komende maanden nog aan wordt gewerkt. In het buitengebied van Borselen is vanmorgen een persoon te water gekomen en overleden. Hoe de 69-jarige man uit Borselen te water is geraakt is nog onduidelijk. De politie sluit een misdrijf uit en onderzoekt nog de mogelijkheid van een ongeluk. Behalve politie kwamen ook meerdere eenheden van de brandweer ter plaatse, waaronder een duikploeg uit Terneuzen. Ook werd er een traumahelikopter gealarmeerd. En een vriendelijk verzoek wil de eigenaar van deze gloednieuwe Mini Cooper zich even melden. Hij houdt een parkeerplaats in Oost-Soerburg bezet. Het zou leuk zijn als ik hem zou hebben, maar iemand heeft hem dus niet opgehaald. Deze auto is vorige jaarwisseling gewonnen, maar de geluksvogel heeft zijn prijs nooit opgehaald en de tijd begint te dringen. En om hier aandacht voor te vragen, parkeerde de Staatsloterij de prijs voor de winkel waar het winnende lot is verkocht. Ik heb dat vorige week heb ik het autootje al gezien en we zoeken de winnaar. Maar ja, blijkbaar niet gevonden nog. Ja, ik zou me maar gauw aanmelden, want het is natuurlijk een leuke auto. Ja, maar het klinkt leuker dan het is. De winnaar kocht namelijk een half lot en heeft dus ook maar recht op een halve Mini. En dat gaat natuurlijk niet, dus wordt de waarde van een halve auto uitgekeerd, €20.000. Het bedrag inderdaad, daar kan je een leuke vakantie van kopen of zo. Hypotheek afbetalen of leuke dingen voor de kerstvakantie. Ja, hartstikke leuk. En u kent niet iemand in Soerburg die nog een lot heeft liggen en vergeten is? Geen idee, ik ga het in de groepsapp gooien. Ja, wie weet. Het duurt nog een maand voordat knallend het nieuwe jaar wordt ingeluid. Maar het is nu ook al goed merkbaar. Want overal klinkt al geknal van vuurwerk. Van knetterende rotjes tot complete vuurwerkbommen in de late avond. Soms tot grote ergernis. Maar waar moet je zijn als je melding wil maken van overlast door vuurwerk? We horen ze alweer steeds vaker in de straten, die keiharde knallen van het vuurwerk. Knap vervelend af en toe. Gaat het hele jaar door. Sinds half augustus al, elke avond. Elke avond? Ja, elke avond, ja. Van die soort atoombommen. Harde knallen, hond hijgen, trillen, paniek. Als ik het zou melden, dan zou ik denk ik naar het gemeentehuis gaan. Ik denk bij de politie, wijkagent. Als ik die overlast wil melden, zijn de politie en de overheid duidelijk. Bij hete daad en gevaar ga je naar de politie. Maar als er geen zicht meer is op de daders, of er geen gevaar is, moet je naar de gemeente. En dan wordt het bij veel Zeeuwse gemeenten toch een beetje onduidelijk. In november keken we bij de gemeente wat we konden vinden over vuurwerk op hun websites. 5 gemeenten hebben een manier om overlast te melden op hun site staan. Bij 5 andere gemeenten vonden we geen informatie. En 3 gemeenten verwezen juist naar de politie. Dat waren Borselen, Schouwen-Duiveland en Capelle. Heeft u ze zelf al gehoord de afgelopen tijd, de harde knallen? Zeker, ja. Ook ik heb de harde knallen gehoord en ook ik ben erover met de politie in gesprek geweest. En als ik nou kijk op de website van de gemeente Capelle, dan zie ik staan dat ik voor overlast van vuurwerk, dat ik bij de politie moet zijn. Klopt dat dan? Ja, dat had jij goed gezien. Dat hebben we direct naar aanleiding van dat jij dat gezien had aangepast. Dus nu op de website staat ook het verhaal wat ik zojuist vertelde. Op het moment dat er overlast is, moet je je melden bij de gemeente, via telefoonnummer of via fictie.
En als je ziet dat er vuurwerk afgestoken wordt, dat je echt ziet dat mensen op dat moment bezig zijn met het afsteken van vuurwerk, dan kun je de politie bellen. Ja, ik praat er nog even over na met verslaggever Rick Bolt. Ja, Capelle heeft de informatie op de site aangepast. Hoe zit dat bij de andere gemeenten? Schouwen-Duiveland en Borselen hebben de informatie ondertussen ook aangepast. En van de gemeenten die niets op hun site hadden staan, hebben er 4 ondertussen gezegd dat ze wel binnenkort die informatie online zetten. Binnenkort, maar het is al december, dus dat is toch best wel laat? Ja, ik weet niet hoe het bij jou zit, maar ik hoor ze al regelmatig, die knallen in de straten. En er is ook onderzoek gedaan door de Universiteit van Utrecht onder honden- en katten-eigenaren. En daar blijkt dat 2/3 al vanaf september last heeft van dat vuurwerk. Dus ja, het is toch wel knap laat. Ja, nou, afwachten maar weer. Rick Bolt, dankjewel. De ochtend begon koud en voor de automobilisten onder ons met krabben. Verder was het een zonnige, blauwe dag bij maximaal 7 graden. En wil je morgen naar buiten, doe dat dan in de morgen, als je de zon tenminste nog wil zien. Want 's middags zijn het wolken waar je tegenaan gaat kijken. En vanavond overigens wordt het opnieuw koud. Vriezen gaat het niet overal. De temperatuur schommelt namelijk tussen de -3 en +3. Ja, hopen dat de Sint winterhoefijzers onder o zo snel heeft gelegd. Anders krijgt donderend graas wel heel andere betekenis. Met donderend graas naar beneden. Heeft die oude weer een gebroken been. Goed, tot zover deze Zeeland Nu. Hou onze site en app in de gaten voor het laatste Zeeuwse nieuws. En voor nu nog een hele fijne avond, een goed weekend. En graag tot morgen.